De Venrayse kermis gaat dit jaar door. Het evenement vindt plaats van vrijdag 30 juli tot en met woensdag 4 augustus op het terrein van de Wetteling. Kermiswethouder Jan Lonen is blij met de plannen. Prachtig dat we dit jaar, 2021, in Venray weer een kermis kunnen organiseren. Ja, het wordt een volledige kermis, een volwaardige kermis. Niet in het centrum, maar op de Wetteling. Dat klopt. Alle attracties die we normaal hebben in Venray op de kermis, die komen dit jaar ook. Maar we hebben wel moeten besluiten dat niet de kermis in het centrum is, maar dat we hem organiseren op de Wetteling. En waarom is dat? Nou, dat heeft te maken met de eisen die de veiligheidsregio stelt. We moeten ook zorgen dat we een verantwoord evenement kunnen organiseren. We moeten de nodige veiligheidsmaatregelen in acht nemen met betrekking tot corona. En ja, je moet zorgen dat je alle functies die er zijn, dat je die gescheiden houdt. En in het centrum hebben we met wonen, met winkelen en met horeca te maken. En als er een kermis bij komt, is het toch lastig. En bij Wetteling is dat niet zo. Daar heb je dan alleen die centrum of alleen die functie van de kermis zelf. En dat maakt dat het op de Wetteling veel beter kan. Ja, dan komt er een gesloten terrein en dat is makkelijk te monitoren, denk ik. Ja, de eisen zoals die nu liggen, en we kijken wel een beetje vooruit naar wat het in augustus zal zijn. Dan als eisen zoals die nu liggen moet je toch, het is een zogenaamd doorstroom-evenement, maar je bent wel gehouden aan die 1,5 meter en 10 vierkante meter per bezoeker. Nou, en als je dat moet gaan organiseren, dan is het toch handig dat je het terrein wel omheint, zodat je kunt tellen. En dat je dan misschien ook wat meer mensen kunt toelaten per vierkante meter. Dat moet allemaal nog afgestemd worden, uitgezocht worden. Maar het geeft ook gewoon meer mogelijkheden als we de hele kermis, organiseren op het Wettelingterrein. En was het een moeilijke puzzel om te leggen samen met de veiligheidsregio? Nou, de veiligheidsregio zegt dat een kermis op het Wettelingterrein, waarin je dus echt de functie gescheiden hebt van alle andere functies die in het centrum zijn, dat het dan eigenlijk wel zou moeten kunnen. Voor ons is het van belang om toch die koppeling te leggen met het centrum, met de horeca. En ja, die stromen mensen die dan gaan vanuit buiten natuurlijk naar het Wettelingterrein toe, maar dan ook misschien wat op en neer wandelen tussen het centrum en het Wettelingterrein, dat we dat goed organiseren. Ja, op en neer wandelen tussen het centrum en de Wetteling. Het centrum is leeg, er is geen kermis. Dat biedt mogelijkheden voor de horeca? Zeker, zeker. De horeca die zal natuurlijk ook kermis gaan organiseren dan, in samenspraak met de kermis. Nou, en de toegangswegen die zijn de Langstraat en de Leunseweg. Nou, en daarvoor moeten we zorgen dat de mensen op een goede manier op en neer kunnen lopen tussen het kermisterrein en op de Wetteling en het centrum. Zodat zowel de horeca haar ding kan doen, maar vooral ook de kermis. Ja, de mensen vragen al snel, hè? De kermis gaat door. Komt er dan nog een kroegtocht? Nee, waarschijnlijk niet, maar dat is iets voor de uitwerking nog. Tot nu toe hebben we gezegd dat de kroegentocht niet doorgaat. Maar dus in het centrum is dat dan, stel ik een beetje los dan van de kermis zelf. Wij gaan er aan de slag om die kermis te organiseren. En ja, de horeca hangt ook af van de maatregelen, maar het staat volgens mij nu nog niet op de planning. Maar bovenal, er komt een kermis aan. Dat moet toch ook voor jou een goed gevoel geven? Ja, zeker. Als kermiswethouder ben ik er heel trots op dat het dit jaar weer kan. En ook gewoon heel blij. En ook vooral voor de mensen dat we iets te vieren hebben weer, iets te beleven hebben. En ook voor de exploitanten. Want je hebt een heel moeilijk jaar achter de rug. Dus hun bedrijf heeft het heel moeilijk. En het is fijn dat we op deze manier ook iedereen weer een stukje vertier kunnen geven, maar ook een stukje inkomen. En weet je wel iets over de grote publiekstrekker? Nou, dat gaan we nu invullen. Er zijn wel een aantal publiekstrekkers die we verleden jaar hadden willen presenteren. En ja, die komen als het goed is nu nog steeds naar Venray toe. Maar dat houden we nog even geheim.